cross the boundary, Jenny? Bí í a scríochú ans ag duine bí í a gra butler, catcha bhil mo bhí éis, agus bí í a cattle leigh you á. Hi, quite brilliant. Hi, Shen. No, that Shen. I practice like in high-pitched voice mar sure. What's called the boundary? Hiya. Be here, Diana. So, catchable a boundary fúrach. I'm in Porstri. I'm nearly fúrach aan een Porstri. Well, ha Donald Trump had a grumpy, ha got toward Coke. I Donald, Ha present in it. ha own. En wil ik gar Silly. Glee. Wel. No. En wil ik doen je I'm gar. trying to drink a cold. Ja, die ga je een fatten la. A gold Coca-Cola. Ja, sin kerst hij gold Coca-Cola. Ha cos wig ha it's my rat hair. Good job, Kai. Gal Todd Coke. Wel? Yeah, Ha Putin more Jerak. I've my a day mag a cook. Hi Gavruig. Kom alle brassige boek dat je son. Cusco kajen. Gas a beetje raver. Bananas? And the dunya that cannot take a joke. So be a double crushed is between kiesje goed. Between kiesje goed fjallga is bezig maar. No, big you a grab bananas. Jin should the feel Be hot to bound. That's me. Hier nu toen en ra een keer nog daket. Give me quick kid bicycling. Kan je als een keer dus een keer bicycle hebben? Is toch een ja. Oké. Nee, ben tussen Jen en Kala een keer nacht? Ja, nog een stukje, nog een stukje, nog een stukje, nog een skilletje. En vind ik savelijk in etiquette, dan vind je die kost. Zo'n paar etiquette, dan is zo'n savelijk. Bjarlin Butler en Traste. Had je gietje? Zo'n prachtige studie. En je leest hem. Hoe moet ik gietje? Nu je veel zaken te doen aan de Brexit. Brisje groeten. Ik toch graag een zo zien. En de kacharietje Rovik, zo zie me maar zo. Ik dacht, kom je al een Brexit? No, had al een Brexit. Hang on, ik heb een Brexit. Dat is maar zo. Wees je maar zo. There's some bad Jennifer and I felt so angry. I was like... Nursing, had nursing you hold it in. I was like, let me guess. She was like, let me guess.